En de berg maken. Maak maar de muren van de berg. Op en neer. Op en neer. Hey Jordan, op en neer. Ja. Terugkeren naar beneden ook. Op en neer. Ja, goed. Oei, oei, zo'n brede berg. En weer rommel in de berg. Rommel, rommel, rommel. Ja, en hij gaat uitbarsten. Van binnen naar buiten. Van binnen naar buiten. Doe maar. Ja, van binnen niet terugkeren. Nee, van binnen naar buiten. Goed zo. En daar zijn de lavasteentjes. Tikken, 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 tikken. Oh, en de wolken. Boven de berg komen de wolken. Draaien, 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 draaien. Ja. Goed zo. Draai maar. Dat is veel te hoog. Ga wel lukken. Doe dat maar bovenop de berg dan. Dat is niet erg. Hoor je de regen? Laat maar de druppeltjes vallen. Polsjes goed op en neer bewegen. Goed zo. Geen te lange strepen nu. Korte streepjes. Korte streepjes. Goed. Goed zo.